Het aantal bedrijven dat wacht op een nieuwe stroomaansluiting is in de afgelopen 2 maanden flink toegenomen. Maar netbeheerder Stedin kan niet veel doen om die wachtlijst snel weg te werken. We zijn er ons enorm van bewust dat we dat moeten doen. En we zijn ook aan het kijken hoe we dat kunnen doen. Maar ondertussen hebben we gewoon ook nog wel veel tijd nodig. En verder in het nieuws vandaag. Vlaamse boeren blokkeren grensovergangen. En kiest u voor een balletje gehakt of toch voor een handje noten? Goedenavond. De wachtlijst voor energieaansluitingen groeit hard. Er zijn steeds meer bedrijven die stroom nodig hebben en dat niet kunnen krijgen. Netbeheerder Stedin zegt alles op alles te zetten om het net uit te breiden, maar projecten versnellen, dat lukt niet. Versnellen is lastig. Als we gewoon zien dat levertijden dat die gewoon verdrievoudigen. Dat de hele wereld is bezig met dezelfde transitie. Dus transformatoren die we vroeger gewoon makkelijk konden kopen. Daar staat nu een wachtlijst voor of die krijgen we niet geleverd. Dus het is gewoon een uitdagendere wereld geworden om snel in te bouwen. Deze uitbreiding van het hoogspanningsstation in Terneuzen wordt over een paar maanden in gebruik genomen. Maar ook hier is het wachten op bouwmateriaal. Er zijn 2 transformatoren nodig, die zouden al geleverd zijn, dat is nog niet zo. Dus wij zorgen wel dat wij veel meer voorraden hebben en zorgen dat we alle spullen hebben en de mensen klaar hebben staan. Maar het is wel een andere markt geworden dan jaren geleden. Versnellen blijkt lastig door een schaarste aan bouwmaterialen en ook door lange vergunningprocedures. En ondertussen groeit de wachtlijst. 3 maanden geleden wachten Zeeuwse bedrijven nog op 63 nieuwe stroomaansluitingen. En dat is nu gestegen naar bijna 100. En die wachtlijst die zal nog wel een tijdje groeien. Want het duurt nog zeker 10 jaar voordat het hele Zeeuwse stroomnet voldoende is uitgebreid. Het duurt wel allemaal heel lang. Ja, het duurt allemaal heel lang. Kan het niet sneller? We zijn aan het kijken hoe we het sneller kunnen doen. Maar voor sommige grondposities hebben we al gewoon een paar jaar nodig voordat we überhaupt weten waar we iets kunnen plaatsen. TenneT moet bijvoorbeeld hier een zeekabel gaan leggen onder de Westerschelde. Wat nog nooit gedaan is. Ja, dat kost jaren. Daar hebben we echt tijd voor nodig. Dus we zijn aan het kijken hoe we aan het versnellen zijn. Ook binnen steden met de andere netbeheerders. Welke innovatie kunnen we toepassen om gewoon sneller te kunnen bouwen. Dus we zijn er ons enorm van bewust dat we dat moeten doen. En we zijn ook aan het kijken hoe we dat kunnen doen. Maar ondertussen hebben we gewoon ook nog wel veel tijd nodig. Met dit nieuwe station in Terneuzen komt er dit jaar 180 megawatt aan vermogen bij. Bedoeld voor een zonnepark en enkele bedrijven in de omgeving. Maar de grote stroomvraag van bedrijven uit de kanaalzone kan er niet mee worden voorzien. Nou, we hebben daarvoor nog meer uitbreiding nodig. Daarom bouwen we ook 17 stations in de provincie Zeeland om ervoor te zorgen dat we die wachtlijsten weer naar 0 kunnen gaan. Dat deze uitbreiding van dit hoogspanningsstation in Terneuzen in juni in bedrijf gaat, dat is al een lichtpuntje. Maar de hele opgave is reusachtig. Want het Zeeuwse stroomnet moet de komende jaren meer dan verdriedubbelen. En dat duurt nog jaren. De energienood van de Zeeuwse bedrijven is nog lang niet verholpen. Inwoners van West-Zeeuws-Vlaanderen moeten tot donderdag eerst hun kraanwater koken voordat ze drinken. Aanleiding is een waterstoring vanmorgen, waardoor er een half uur geen water uit de kraan kwam. Rond de 20.000 huishoudens hadden er last van. De storing werd veroorzaakt door werkzaamheden aan de nieuwe waterleiding die wordt aangelegd bij de Braakman, die er juist voor moet zorgen dat West-Zeeuws-Vlaanderen minder last van storingen heeft. Tienduizenden klanten van zorgverzekeraar CZ met een aanvullende verzekering voor mondzorg moeten geld terugbetalen. Door een fout in het computersysteem kregen mensen te veel geld terug nadat ze een declaratie hadden ingediend. Hoeveel geld klanten moeten terugbetalen varieert. Het kan volgens de verzekeraar gaan om enkele tientjes, maar ook om hogere bedragen. Tot nu toe bleven de grensovergangen in Zeeuws-Vlaanderen bespaard van de Vlaamse boerenprotesten. Tot vandaag, want zowel bij Sluis als bij Zelzaten bezetten boze boeren enkele uren de grensovergang. Uit onvrede over Vlaamse landbouwregels. Om een voorbeeld te geven, landbouwers mogen 0,025% stikstof uitstoten. Industrie 1%. Dat is niet eerlijk. Een landbouwer is 1 bedrijf, mag maar 0,025% uitstoten.
Daar moeten ze eens over nadenken, hier in de regering. De grens was niet continu dicht tijdens de actie. Zo nu en dan lieten de boze boeren verkeer doorrijden. Met deze actie wilden de boeren vooral het verkeer vertragen om duidelijk te maken dat de Vlaamse regels ook een negatieve invloed hebben op de transportsector. Ook willen ze dat supermarkten eerlijkere prijzen betalen voor hun producten. Bang voor negatieve reacties zijn de boeren niet, want volgens hen staat de burger aan hun kant. Er zijn heel veel boeren tijdens de acties die producten hebben uitgedeeld, appels, aardappelen, ajuinen, van alles om de burger te stimuleren van lokaal te kopen. De boeren hebben de overheid en supermarkten tot 12 februari gegeven om op hun eisen in te gaan. Doen ze dat niet, sluiten ze verdere acties niet uit. In Zeeland werd vorig jaar wederom het meeste aantal gevallen van huidkanker geconstateerd. Vorig jaar kregen bijna 50 mensen meer de diagnose dan in 2022. In Zeeland wordt al jaren het meeste aantal huidkankergevallen geconstateerd, volgens het Integraal Kankercentrum Nederland. Waarom er in Zeeland meer huidkanker wordt vastgesteld is niet met zekerheid te zeggen. Mogelijk heeft het te maken met de vergrijzing en de stranden, waardoor er meer wordt gezond. Het provinciebestuur doet een oproep aan de Tweede Kamer om zich tegen het visverbod in de Voordelta voor de Zeeuwse kust te keren. Donderdag praten Kamerleden over het verbod dat als natuurcompensatie dient voor de uitbreiding van de Tweede Maasvlakte bij Rotterdam. De provincie riep eerder de minister al op om het visverbod te schrappen, zonder resultaat. Als het verbod er toch komt, wil Zeeland dat Zeeuwse vissers volledig worden gecompenseerd. Eens wat vaker een stukje vlees laten staan en een keer kiezen voor een handje noten. Als het aan de Gezondheidsraad ligt, moeten we dat vaker gaan doen. De raad adviseert namelijk om minder vlees, zuivel en eieren te gaan eten. De aanleiding van het onderzoek is de grote druk van ons eetpatroon op het milieu. Maar niet iedereen laat zomaar zijn stukje vlees staan. Een gehaktballetje of ongezouten noten, waar kiest de Zeeuw voor? Balletjes? En waarom? Ja, is lekker. De noten natuurlijk, want dat is veel beter voor je als de gehaktballen. Meneer, als u hieruit mag kiezen, wat zou u dan nemen? Ik denk de nootjes. En waarom? Dat is toch iets gezonder, hè? Er zit veel vet in die gehaktballetjes. Op dit moment zou ik voor de nootjes gaan. Ik voor de gehaktballetjes. Dankjewel. Volgens het onderzoek van de Gezondheidsraad hoeven vlees, eieren en zuivel niet helemaal uit ons eetpatroon. Het rapport streeft naar 60% plantaardige en 40% dierlijke voeding. Het is weer zo'n hype, hè. Ze proberen alles wat gangbaar is te veranderen. Het zijn allemaal nieuwe inzichten die in één keer de kop opsteken. Ik vind het een beetje onzinnig allemaal. Op zich denk ik dat het ook wel nodig is. Dat je als je alles met maat, ik denk dat de laatste jaren heel veel overmaat was. Ja, dat is goed. Dat is goed. Zou u het zelf ook doen? Ja, met balans. Dat vinden diëtisten ook belangrijk. Balans tussen dierlijke en plantaardige producten. Linda Jongeman probeert dat zelf ook bespreekbaar te maken in haar praktijk. Ze vindt het advies van de Gezondheidsraad een belangrijke stap in de goede richting. Want het is beter voor onze gezondheid en ook beter voor het milieu. En waarom is het beter voor onze gezondheid? Als we te veel vlees eten, dat is eigenlijk ook al langer bekend, dan hebben we meer kans op hart- en vaatziekten, maar ook op darmkanker. Dus het is wel zinvol om minder vlees te gaan eten. De Gezondheidsraad concludeert ook dat het voor de meeste mensen mogelijk is om meer plantaardig te eten, zonder dat er voedingstekorten ontstaan. Als je macaroni maakt nu met gehakt, dan zou je kunnen overwegen om het gehakt eruit te laten en te vervangen door linzen. Of als je een rijstgerecht maakt met kip, dat je dan de kip vervangt door cashewnoten. Dat is heel lekker en een goede bron van voedingsstoffen. Dus die eiwitten en die vitamines, zodat je geen tekorten oploopt. Maar wordt het dan ook niet allemaal heel erg saai? Nee, dat denk ik niet. Het is juist wel een leuke uitdaging, denk ik, om te variëren. En het advies ook vanuit de Gezondheidsraad is niet dat we helemaal geen dierlijke producten meer kunnen eten, maar minder. Nou, meneer, u mag een nootje van mij pakken om maar meteen het goede voornemen mee te nemen. Ja, dat is goed. Dat wil ik best wel doen. En dan nog voor de camera ook. Moet je nagaan. Kijk. Geniet ervan. Ongezout. Dankjewel. Succes ermee verder. Het was vandaag weer een uitstekende dag voor een weerbingo. Want zowat alle weertypen kwamen voorbij. Van harde wind tot regen en zon bij maximaal 11 graden. Morgen een minder harde wind en later op de dag opklaringen bij maximaal 8 graden. De dagen erna neemt de regenkans weer toe bij maximaal van rond de 10 graden.
En tot zover deze Zeeland Nu voor vandaag. Voor het laatste nieuws kunt u natuurlijk ook altijd nog terecht op onze site en in de app. Voor nu nog een hele fijne avond.